Hey, Jonathan Contact, bye. Welcome, bom ministro conosco aqui para a plataforma entrevista com. Danke que botou junto conosco. Até já domingo. Já domingo, dia 30 de maio, um dia segura histórico para nós a Ana Show. Então, que é o único bobira é tópico aqui está a atenção. Anche, vez mais, nós políticos não costam interno de dominar é dia, em vez de nos dedicar a algo positivo, algo da nossa história. Agora que nós dedicamos muito mais tempo na Partido Nacional Ramon Chong and Co., em vez de nos dedicar tempo na 30 de maio. Mas, essa é a parte de cultura, agora que está é momento para portar track algum coisa recht, pois vamos esperar que esse não estava a minha mela de dupe, lo sali victorioso, lo queda claro, lo jala do seja, e que proximamente é profissional, o senhor Chong, pero também esse não que tem hopi do lobo, so na trape, lo queda claro e conseguir com vida tranquila. Mas escuta, diferente gente, manhã mais informação, manhã mais coisa lesa, quase me engane bisa jullie zoeken maar uit. Eu me pobise, so mi coração de gente, anto mi que a justiça prevalecer. Coisa, me espera que nós sábios em nossa cabeça, depois de noite, que tu vai sacar uma declaração, uma compreender, que tu vai sair defender, nossa se ele é justo, so, ora que boa se ele de uma forma injusto, mas costa bem adiante. Não stop. So, agora que está hora para Bobos de Nacht, aí nós vamos conversar com o senhor Don Seider, do Partido Christen Unie, é membro da Tweede Kamer, aí na Nacht, então, desde maio, ela põe um texto no Facebook, a la atenção de opinião, por exemplo, a waka de Facebook, Don Seider você vê que sei, então, assim, check e post que ela põe aí, relacionado com o holandês, então, você põe como de emissora, vamos buscar para nós conversar com ele. Se não, primeiro que tu gosta, me pedir para share o programa, like o programa, também share, modo que nos ponha mais de mira e mais de comentar, riba é conteúdo que nós donamos. Permite-me chamar-nos invitado de Awe Bombini, Anto me solamente switch in het Nederlands. Meneer Seder, goedenavond. Goedenavond, hoe gaat het? Nou, met mij goed. Hoe gaat het met jou? Ja, met mij gaat het ook zijn gangetje hoor. We hebben weer een druk weekend, een drukke week voor de boeg. Dus ik heb dit weekend het even rustig aangedaan. Ja, het was redelijk druk in de Tweede Kamer afgelopen week, hè? Ja, zeker. We hadden een flink aantal commissies, ook over koninkrijksrelaties. Misschien dat ik daar zo nog iets over kan zeggen. Maar je merkt dat we hebben de verkiezingen gehad twee maanden geleden. Er is nog geen regering. Maar je merkt dat langzaam maar zeker de debatten steeds vaker worden. Dus dat geeft ook huiswerk. En zorgen dat je goed voorbereid bent voor het debat. Ja. Ik had een stukje van de Koninkrijks, dus die debat erover naar gekeken. Moet ik eerlijk zeggen, niet compleet, omdat ik aan het werk was. Maar hoe vond je het zelf? Ja, het was mijn eerste keer. En het ging met name over Sint Maarten vandaag, of toen. Dat ging over de liquiditeitssteun waarvan de staatssecretaris heeft gezegd... ik ga dat nog niet geven, want eerst werd beloofd dat het wel werd gegeven, toen niet. Ja. Omdat er iets zou zijn met de luchthaven en daar gingen dingen niet goed. Maar dat was niet de onderdeel van de afspraak. Dus ik vond het heel belangrijk om door te vragen. Omdat de liquiditeitssteun na corona, het is heel belangrijk voor zo'n land. Je hebt heel veel vitale processen wat bekostigd moeten worden. En dan vind ik, kan een staatssecretaris niet terugkomen op de afspraken zonder een goed argument. Dus we hebben het daarover gehad. Ging er soms ook wel pittig aan toe. Maar dat is wel iets wat ik vaker wil doen. Namelijk ook het perspectief van de eilanden laten horen. Het is nu 11 jaar geleden sinds de nieuwe vorming van het Koninkrijk op haar huidige manier is ontstaan. En er zijn veel dingen goed gegaan. Maar ergens zijn er ook dingen niet afgemaakt. En dingen zijn misschien nog niet waar ze zouden moeten zijn. Dus de dingen die beloofd werden, de dingen die we voor ogen hadden met z'n allen, dat is nog niet het geval. En met elk eiland zou je daar een ander verhaal over kunnen vertellen. Maar je ziet dat we zijn nog niet waar we willen zijn als Koninkrijk. En dat motiveert mij om de komende periode als Kamerlid er echt ook tijd in te investeren. Dat we op basis van gelijkwaardigheid
wederzijdse respect, maar ook afspraken naar elkaar toe. Dat we echt ook stappen kunnen maken. Hè? En dat beloftes die misschien toen zijn gedaan, maar nog niet ingewilligd, dat we daar stappen in gaan zetten. Maar dan hadden we ook iets mogen verwachten qua bestuur van de eilanden. En dat we echt ook wel naar elkaar toe groeien als één koninkrijk. Want uiteindelijk zijn we dat, daar hebben we voor gekozen. En dat betekent dat we er altijd uit moeten komen. Ook als er hier en daar wat dingen misgaan. Ja. Don, ik merk dat we zo snel in het inhoud zijn gegaan. Eigenlijk moet ik jou eerst ruimte geven om te vertellen wie je bent. Wie is Don Sedak? Waar kom je vandaan en hoe komt het dat je in de politiek zit? Ja, nee, dat is een goede vraag. Ik ben Don Sedak, ik ben 31 jaar. Ik heb een Surinaamse vader en een Ghanese moeder. Ik ben opgegroeid in Amsterdam Zuidoost. Daar liggen ook mijn roots. Ik ben op een gegeven moment rechten gaan studeren. En daarnaast heb ik mijn eigen advocatenkantoor gehad, 6, 7 jaar. Ik zag tegelijkertijd dat ik als advocaat help je mensen 1 op 1 of op individuele basis. Maar heel vaak is er beleid of regelgeving wat ervoor zorgt dat mensen in de problemen komen. Dus dat was voor mij een eye-opener waarbij ik voor mezelf toch besloten had dat ik ook politiek actief zou willen zijn. Want dan kan je regels voor meer mensen, wetten, kan je dan ook aanpassen. En dat leek me ook heel positief. Ik ben gemeenteraadslid geweest in Amsterdam, namens de ChristenUnie. Dat was de eerste keer dat de ChristenUnie een zetel wist te halen in Amsterdam. Dus dat was heel mooi, een mooie campagne met z'n allen gevoerd. En toen kwam de roep wie zich wou kandideren voor de Tweede Kamer. Ja, en toen dacht ik dat het belangrijk is dat we landelijk ook echt wel met een paar dingen aan de slag gaan. Ik heb toen de toeslagenaffaire gezien wat in Nederland speelde en de effecten daarvan. Ik heb gezien onder andere wat de bestuurlijke verhoudingen zijn met koninkrijksrelaties. En ik sta met name mensen bij als het gaat om schulden en armoede. En daar heb ik in Nederland ook gezien hoe die kloof steeds groter is geworden tussen arm en rijk. De voedselbanken en de rijen zijn steeds langer geworden. En daar moet gewoon echt iets in gebeuren. Nou, dat maakt dat ik de politiek ben gaan. Genoeg stemmen. Ik stond op de 4e plaats. En dat maakte dat ik sinds 2 maanden nu Kamerlid ben. En dat probeer ik met heel veel passie en kunde te mogen doen. Ja, nou daarnaast, ik was gisteren ook in Amsterdam, of het hele weekend in Amsterdam. En hier en daar heb ik laten vallen van, ik heb morgen Don Sedak als gast bij mij. En ik heb een aantal mooie dingen gehoord van je die je in Amsterdam doet. Onder andere, eten geven aan een aantal mensen die dakloos zijn. Heb je waarschijnlijk jaren gedaan, klopt dat? Nou ja, we zijn connected geweest. Ik ben vanuit de kerk ben ik betrokken, waarbij onze kerk dan, dus dan niet ik in mijn eentje, maar als kerk samen, leveren ook voedselpakketten af aan mensen. En ik heb een heel warm hart voor de voedselbank in Zuidoost. Dat ook echt honderden mensen per week ondersteunt. Dus ik probeer ook echt daar te zijn waar de nood is. Want Nederland is op zich een welvarend land. Maar ja, waar ik vandaan kom en de groepen die je ziet dat die rijkdom echt niet bij hun ligt. En dat dit een groep is wat groter wordt en echt ook de ondersteuning verdient. Dus daar zit ik me de afgelopen jaren hard voor in. Ja, dat heb ik begrepen van de kennissen in Amsterdam. Laten we nu toch weer richting politiek gaan. Sinds wanneer klopt je hart voor het Koninkrijk? Hoe heb je het Koninkrijk leren kennen en wat weet je allemaal van het Koninkrijk? Ja, ik heb 10 jaar geleden stage gelopen bij de ChristenUnie. Toen liep ik stage met Tweede Kamerlid destijds Cynthia Ortega Martijn. Dat is een Antilliaanse. Dus ik heb toen zo'n 9 maanden met haar mogen meelopen en ook haar hart voor de Antillen zien kloppen. En ook thema's, discussies, 10-10-10 was net geweest. En de uitdagingen daarbij, dat heb ik dan ook van dichtbij mogen zien. Nou, toen is er bij mij wel een zaadje gelegd en waarbij je ook wel zag dat er uitdagingen waren. Tussen de eilanden, de landen, maar ook de BES-eilanden. Waarbij ze zorgen had. Nou ja, en als we nu 10 jaar verder kijken, dan zie je dat die zorgen ergens ook wel gegrond waren. Want een aantal dingen zoals sociale voorzieningen, de onderlinge verhoudingen, de begrotingen op orde te krijgen. Ja, dat gaat gewoon, dat is nog niet waar het zou moeten zijn. Daarbovenop heb je voor Sint Maarten de storm, de orkaan Irma gehad. We komen nu allemaal uit de COVID-crisis.
Dus we hebben elkaar nodig. We moeten elkaar vasthouden. Ja. En juist nu zie je dat er toch ook nog wat spanningen zijn. En daar heb ik wel een hart voor. Ik heb wel een hart voor om, als we zeggen dat we een koninkrijk zijn, dan zijn we niet alleen contractpartners, dat we zeggen, als jij dit doet, dan doe ik dat. Nee, we hebben een verbond als landen, als BES-eilanden. Dat betekent dat wat er ook gebeurt, linksom of rechtsom, we gaan er samen uitkomen. Want dat is een koninkrijk, anders moeten we geen koninkrijk zijn. Dus het moet wat betekenen. Het moet wat qua warmte in de bestuurlijke verhoudingen betekenen. En het moet wat betekenen qua op zich sociaal-economische welvaart voor iedereen. Voor Nederland, voor Sint Maarten, voor Aruba, Curaçao. We moeten allemaal beter worden van het feit dat we koninkrijk zijn. Dat we daarin ook sterk en machtig kunnen zijn. En dat betekent goede samenwerking. Dus dat is mijn hart wel gepakt hoor. Omdat die ook... het is belangrijk, maar ook hier zie je met de diaspora. Ik zie het in een kerk waar ook heel veel mensen, heel veel Curaçaonaren zitten. Je hoort heel vaak, toch dat warm hart kloppen. En dat heeft me ergens aangestoken. Dus ik hoop daar als Kamerlid in kunnen zetten dat we uiteindelijk als heel koninkrijk, de Nederlanden, er sterker uit kunnen komen. Ja, vaak wat je hoort, zeker in de afgelopen 11 jaren, waren er momenten dat Nederland de eilanden moest steunen. En als je bekijkt vanuit het begin van 10-10-10, wij zaten in een glas water en bijna verdronken in het glas water. En Nederland die zei van, weet je, ik trek je tot de helft nog omhoog. En dan zegt Nederland, ja, ik heb schuld gesaneerd. Maar uiteindelijk was er toch nog een schuld overgebleven voor een eiland die geen inkomen heeft, geen goede inkomensbron had toen de tijd. Hoe zie je dat? Hoe zou Nederland anders kunnen gaan handelen ten opzichte naar de eilanden toe? Kijk, het is goed om te weten dat richting 10-10-10 elk land voor zichzelf de keuze heeft gemaakt wat ze zouden willen. Hè. Dat zou kunnen zijn uit het koninkrijk. Dat zou kunnen zijn als zelfstandig eiland, autonoom. Ja. Dat zou kunnen als deel van Nederland, als openbaar lichaam. En elk land heeft gekozen. Of elk eiland heeft gekozen. Je hebt Saba, Eustatius en Bonaire. Die hebben gezegd, wij willen deel van Nederland worden. Maar je hebt ook Sint Maarten en Curaçao gehad. Die gezegd hebben, wij willen zelfstandig land worden. En Aruba was dat al. Dus je ziet, uiteindelijk heeft iedereen zelf gekozen. Het volk, door middel van een referendum, wat ze zouden willen. En voor een zelfstandig land betekent dat dan ook dat je een zelfstandig land bent. Dus dat je in principe ook qua inkomen, qua begroting, dan moet je in principe zelf doen. Alleen, je zit in verhouding, je zit in een koninkrijksverhouding. Dus er is wel degelijk een rol ten opzichte van Nederland. Dus dat is wel een goede basis om te beginnen. Hè? Dat Curaçao en Sint Maarten hebben gezegd, wij willen zelfstandig zijn. Ja, daar komt ook het een en ander bij kijken. Maar wat je hebt gezien, is dat Nederland, wanneer om hulp gevraagd werd, hè, wat je vanuit het koninkrijk kan verwachten, dan zie je dat het heel vaak gepaard gaat met voorwaarden. De voorwaarden kunnen hervormingen zijn. De voorwaarden kunnen zeggen, ik geef niet alles. En ik snap de beweegredenen. Je wilt natuurlijk dat een land, wat ook toch wel te maken heeft gehad met toch wel bestuur, wat niet altijd goed in elkaar zat. Hè. Er hebben arrestaties plaatsgevonden. Er zijn beschuldigingen van corruptie geweest. Je wilt toch dat een bestuur en een land stabiel is. Alleen, wat je niet moet vergeten is dat we niet alleen een koninkrijk zijn, maar ook historische verhoudingen met elkaar hebben. En daar is waar ik denk dat we ons meer moeten beseffen. Dat Nederland vanuit het koloniaal verleden, zeg maar, altijd hun deel of hun aandeel heeft gehad op de eilanden. Maar nu de eilanden zelfstandig zijn, denk ik dat er wel een historische verantwoordelijkheid ook bij Nederland ligt. Om ervoor te zorgen dat deze landen, die nu pas 11 jaar bestaan, dat je ook wel op een gegeven moment een bestaansrecht krijgt. Dus dat is een samenwerking met elkaar. Je moet elkaar gunnen. Je moet elkaar de ruimte geven. En ik denk dat je een land wat pas een paar jaar bestaat, ook die ruimte moet geven. Er is geen enkel land op aarde wat zo jong is, wat direct op zijn top functioneert. Hè. Dat is ook iets wat groeit. En dat moet je ook de ruimte geven. Waar ik me zorgen over maak,
zijn die bestuurlijke verhoudingen. Hè? Je hoort, tenminste wat ik hoor, is dat de manier waarop Nederland vaak probeert hervormingen door te voeren, dat soms gevoeld wordt alsof dat een inbreuk is op de autonomie van het land zelf. En dat moet je niet willen. Hè? Dus het is een evenwicht, het is een balans tussen enerzijds groeien. Ik geloof ook dat de eilanden die hebben een verantwoordelijkheid om te groeien. En Nederland kan ondersteunen waar nodig. Maar die wederzijdse respect en de gelijkwaardigheid, dat moet er wel zijn. En als dat er niet is, dan kan je heel snel in een situatie vervallen waarin mensen voelen dat Nederland veel meer wil of veel meer zou willen eisen dan wat ze van een autonoom land kunnen vragen. Weet je? Dus maar dat dit is een heeft Raad van spanningsveld. State ook gezegd. Raad Met van de State nieuwe heeft wet, dit ook. de COHO. Ja, klopt. Ja, met de COHO. Ja, na de COVID-crisis zie je dat Nederland heeft en wij willen best gaan helpen. Maar we willen ook wel zien dat een aantal dingen beter gaan. En luister, je hoort mij zeggen dat de bestuurlijke verhoudingen volgens mij dat die beter moeten. Tegelijkertijd denk ik ook dat het bestuur op de eilanden beter moet. Hè? Als je naar de begrotingen kijkt, dan daar zijn de landen nog, daar heb ik met name op Curaçao, Aruba begon het goed te doen. Toen kwam helaas de COVID-crisis. Maar je zag dat Aruba echt in de gezonde cijfers kwam. Dus ik hoop dat ze dat kunnen vasthouden wanneer we weer uit deze crisis komen. Maar je hebt goed bestuur nodig, want je bent een zelfstandig land. Dus dat staat bovenop. Maar op het moment dat er solidariteit gevraagd wordt, en juist rond COVID, rond Irma, was daar zo'n moment, dan vind ik dat je met elkaar moet kunnen praten op gelijkwaardig niveau. En dan vind ik dat je, als je zegt elkaar te steunen, dan moet je dat ook gewoon doen. En dan vind ik dat je heel voorzichtig moet zijn met dat je daar allemaal dingen tegenover zou willen eisen. Omdat, wat is dan het verschil tussen een koninkrijk waarin je solidair met elkaar bent, of een ander land waar je geen koninkrijksbinding meer hebt. Dus die verhoudingen, die relaties, daar wil ik heel erg op investeren. Want het is een balans, het is een evenwicht, maar dat moet je vanuit het gevoel doen dat we er voor elkaar zijn. En dat betekent verantwoordelijkheden vanuit alle hoeken. Je hebt de COHO benoemd. Wat vind je daarvan zelf? Heb je een mening over het inhoudelijk van de COHO? Nou, de Raad van State, dat advies is uitgelekt. En dan zie je dat dus de Raad van State ook kritisch is. Nou, die kritiek deel ik wel. Ik denk dat het belangrijk is. Ik snap dat als er steun komt, dat het belangrijk is dat het in goede handen terechtkomt. Want de bedoeling is ook dat het echt bij de mensen en bij de vitale processen komt. Dat het niet maar bij een paar mensen komt. En het verleden heeft uitgewezen dat dat soms wel het geval is. Dus volgens mij moeten we dat allemaal niet willen. Voor mij moet je zorgen dat je daar duidelijke afspraken over kan maken. Maar de manier waarop je dat probeert af te dwingen, nou, daar was de Raad van State kritisch op. En dat ben ik op zich wel ook wel. Een autonoom land is een autonoom land. En je hebt ook afspraken gemaakt na 10-10-10. Ik vind het heel lastig om daarna te zeggen, we gaan extra regels in plannen. Op een gegeven moment gaat het ook op basis van vertrouwen en gelijkwaardigheid. Je doet zaken met een autonoom land, dan mag je daar ook van uitgaan dat het goed gaat. Des te meer verwacht ik ook van de landen dat ze ook een extra inspanning verrichten om juist ook te zorgen dat dit goed gaat. Want de realiteit is ook, het is niet altijd goed gegaan. Nee, ja, dus, dat klopt. Ik denk dat het ook belangrijk is om in de spiegel te kijken en zeggen, wat kunnen wij doen zonder inmenging van een ander land? Maar wat kunnen wij doen als parlementariërs, als regering, als bevolking? Wat kunnen wij doen om ervoor te zorgen dat we als land gewoon stabiel zijn en gewoon staan? Vooral als het om financiën gaat. Dat gesprek en dat gesprek in de spiegel, dat moet denk ik aan beide kanten plaatsvinden. Maar als het om de wet COHO gaat, ben ik op een aantal punten kritisch. De Raad van State ook. En daar gaan we het volgens mij over een maand over hebben. Dus dan zal ik ook kritisch uitvragen of dat op een paar punten gewoon echt niet anders kan. Ja, nou, je hebt zeker een punt. En het gebeurt nu weer eigenlijk bij het eiland Curaçao in dit geval. Er gaat binnenkort een nieuwe overheid geïnstalleerd worden. En er is een kandidaat die heel veel kritiek over is vanuit het volk. Die in het verleden heel veel dingen die heeft hij gedaan dat niet licht mag krijgen in
hij gaat waarschijnlijk minister van Economie worden. En dan weet je al van, oké, als dit gebeurt, dan krijg je straks weer de nieuwe staatssecretaris of nieuwe minister van Binnenlandse Zaken. Die gaat zeker wat ervan van vinden en wat ervan zeggen. En dan heb je straks weer een andere kogel of wat dan ook op je economie staan. Ja. Omdat, ja. Maar als ik daar wat over mag zeggen, uiteindelijk is het volk, het volk kiest hun leiders, hè? Dus Ja, nou, deze is niet gekozen, hoor. Nee, deze is niet gekozen. Hij was gewoon... nee, deze is niet gekozen. Hij is president van de partij en hij kan dan minister worden. Dus hij was niet op de lijst. Ja. Ik wil gaan richting Nederland, want je kent natuurlijk de Antillianen best wel goed, de Antilliaanse gemeente best wel goed hier in Nederland. Dus ik wil ook even over het COVID hebben. Hoe vind je dat hele COVID gebeuren hier in Nederland, dus kabinet Rutte, dat die mee is omgegaan? Nou ja, we komen gelukkig langzaam maar zeker uit de crisis. Maar ja, ik denk dat de komende jaren heel goed onderzocht gaat worden van hoe hebben we dat gedaan als land. Hè? We hebben helaas mensen verloren. Op een gegeven moment ging het vaccineren ging trager dan wat we zouden willen. Dus ik wil niet alleen negatief zijn, hoor, want we hebben een enorme... Het was een enorme prestatie wat we moesten verrichten. En we zijn ook gelukkig, gaan we ook hopelijk uit de crisis. En ik denk dat de overheid het heel goed gedaan heeft. In de zin dat heel veel bedrijven overheid zijn gehouden. Ik denk dat dat belangrijk is geweest. Trouwens ook op de BES-eilanden golden dezelfde voorwaarden voor steun. Maar ja, in crisistijd wordt er snel gehandeld. En ja, er zijn volgens mij dingen waarvan ik denk, ja, dat kon beter, dat gaat beter. Maar goed, dan moeten we naar evalueren. Dus ik kijk vooral naar hoe kunnen we ervoor zorgen dat alles weer goed open gaat. We een gezond land zijn. En we eigenlijk weer terug kunnen naar een bepaalde vrijheid wat we allemaal willen. Maar dit heeft echt wel zijn hiccups gehad. En echt wel zijn obstakels. Waarvan ik echt wel denk, daar moeten we ook goed naar kijken. En ook echt de lessen leren. Ja. Zou je dit zeggen van, oké, ik geef Mark Rutte nog een kans? Het volk, we hebben 2 maanden geleden verkiezingen gehad. Daar is de VVD ruimschoots naar voren gekomen. Enkele partijen hebben, waaronder de ChristenUnie, gezegd dat wij echt wel wat willen doen aan de bestuurscultuur. En ook twijfels hebben of Mark Rutte daar de juiste beelddrager van die nieuwe cultuur is. Maar het initiatief ligt nu wel bij de VVD. En in zekere zin ook D66. Want die hebben gewonnen. Het volk heeft gesproken. Maar je ziet dat de formatie, nou, dat gaat redelijk stroef. Nou, omdat een flink aantal partijen gezegd hebben, wij vinden het ingewikkeld om business as usual, om op die manier verder te gaan. Want er is ook heel veel gebeurd waarbij ons vertrouwen wel een deuk heeft opgelopen. En ja, de ChristenUnie is er wel één van. Ja, oké. Dat is mooi verwoord, die antwoord. Ik zie hier een vraag van Yesenia. Een vraagje. Wat vindt u van het situatie en zeker de benadering en de beslissing van de heer Knops over de geschillencommissie? Ja, de geschillencommissie had er al lang moeten zijn. Dus dat is ook iets waarvan ik zeg, de beloftes over en weer gedaan. Ja, als je 11 jaar later nog steeds geen geschillencommissie hebt, dan vind ik dat gewoon niet goed. Ik ben blij dat er nu wel stappen in zijn gezet. Ik ben blij dat er een geschillenregeling komt. Volgens mij is er nog 1 aspect waar ik nog wel kritisch op ben. En dat is dat de uitspraak waarschijnlijk niet bindend is in het huidige voorstel. Ja, en dat vind ik ingewikkeld, omdat je anders Nederland of een ander land de uitspraak vaak naast zich neer kan leggen. En ja, volgens mij is de bedoeling juist als je als landen er niet uitkomt, dan leg je het aan een onafhankelijke derde partij neer. En de uitkomst ga je gewoon uitvoeren in wiens voordeel dat ook valt. Dus dat is nog wel een punt waar ik kritisch op ben. Maar goed, ook dat gaan we behandelen. Ik ben in ieder geval blij dat het er ligt. Maar bepaalde aspecten daarvan, dan ga ik ook wel kijken, is dit wat we nodig hebben en moeten we dat niet aanpassen voordat we het invoeren? Ja, we hadden de laatste meneer Vornes in onze uitzending, die was voormalige Raad van State-lid. En die zei in plaats van een geschillenregeling, moet meneer Knops komen, of wie dan ook komen met een koninkrijksaangelegenheid commissie. Die
dan het positiviteit in de koninkrijk gaat steken. In plaats van wat het woord geschil lijkt alsof wij altijd geschil hebben met elkaar. Ja, nee, ja, maar dat zou ook een mooi idee en voorstel zijn. Hoor. Kijk, je mag het noemen hoe je wil. Maar ik denk inderdaad dat het uitgangspositie moet zijn dat we eruit komen. Dus als dat betekent dat in de naam nu al een andere kant op lijkt te gaan, moeten we dat gewoon niet doen. Tenminste, de naam. Dus dit is een serieus advies waarvan ik zeg dat neem ik mee. En ik kijk of we dat ook niet een andere naam kunnen geven. Want de insteek moet zijn een positieve, ben ik mee eens. En de insteek is ook laten we eruit komen. Dat is volgens mij ook gewoon het uitgangspunt. En de naam is daar ook belangrijk in, dat geef ik toe. Nou, ons half uurtje is over 1 minuut voorbij. Wat wordt de komende week voor jou als Kamerlid? We hebben de situatie van Statia, waarbij er 2018 de eilandenraad ontbonden is. Daar gaan we het nu over hebben. Want ik denk dat de democratie weer terug ingevoerd moet worden op het land. Met een sneller tijdpad dan wat Nederland nu voorstelt. Dat komt. De sociale voorzieningen op de BES-eilanden gaan we bespreken. Ook daar ben ik kritisch. Want bepaalde beloftes over het sociaal minimum zijn nog niet op het niveau waarop dat zou moeten. Sterker nog, levensonderhoud op het gebied van telecom, van energie, van boodschappen. Dat is op de BES-eilanden vaak veel hoger dan Nederlandse huishoudens. Dus dan kan je niet volhouden dat het sociaal minimum op de BES-eilanden wel lager is. Er is ook geen WW-uitkering, terwijl dat ook een van de toezeggingen was. En ik heb begrepen dat een BSN-nummer, wat alle Nederlanders hebben, dat nog niet is ingevoerd op de BES-eilanden. Ja. Dus dat zijn zaken waarvan ik zeg, daar ga ik me de komende periode hard voor maken. En dan komt de wet COHO, waar ik zoals ik eerder heb aangegeven ook heel kritisch naar ga kijken. Nou, mooi om dit te horen. Wij zullen jou zeker in de komende weken nog een keer benaderen, want zeker met het stukje BES-eilanden en ook het COHO willen we meer weten. Ik bedank jou voor vandaag. Ga maar verder van je dag genieten. Wij gaan het ook hier doen. En tot een volgende keer. Dankjewel. En fijn dat ik er mocht zijn. Oké.